De proef slaagt. Jonge huisartsen blijven na een kennismakingsperiode in Zeeland. Ik merk dat het ons-kent-ons-gehalte vrij hoog is. En ook daardoor krijg je direct door de huisartsconnectie al de kans om ook mee te denken. Wat me ook aanspreekt is bijvoorbeeld dat de lijntjes hier met het ziekenhuis gewoon heel kort zijn. En verder in deze Zeeland nu. Urk neemt de Zeeuwse vismijn over. En wat gebeurde er nou in de Van Dishoekstraat? Goedenavond. 4 jaar geleden begon de campagne om meer huisartsen naar Zeeland te trekken. Wat heeft dat opgeleverd? Nou, 22 huisartsen volgen hun opleiding nog hier in de provincie. En 6 huisartsen zijn afgestudeerd en in Zeeland gebleven. Hey. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe gaat het? Hij woonde zijn hele leven in de Randstad. In Zeeland was hij zelfs nog nooit geweest. Toch besloot huisarts Michael Martijn zich op te geven om zijn opleiding verder in Zeeland te volgen. De reden voor mij om toch Zeeland als optie te houden was omdat het vanuit de Randstad, weet je, het was nog wel redelijk bereikbaar. En als ik dan verder weg uit de regio moet, dan liever een plek waarvan ik denk, daar is huisvesting ook nog wel te vinden en betaalbaar. Dus ik dacht van ja, weet je, ik ga het gewoon proberen en dan kijk ik wel hoe het loopt. In augustus studeerde hij af als huisarts en weg uit Zeeland, dat wil hij nu zeker niet meer. Had je al iets van pijnstillers ook geprobeerd voor je knie? Nee, ik ben hier ook graag privé, dus ik doe ook allemaal dingen nog naast mijn werk. En dat doe ik met plezier en ik sport hier ook. En ik bouw hier ook mijn eigen netwerk. Ik ben ook verloofd sinds kort en zij komt ook naar Zeeland is het idee. Dus dan komt het toch weer allemaal een beetje deze kant op. De overkoepelende organisatie voor huisartsen besloot 4 jaar geleden Zeeland in de kijker te zetten. Met de campagne Zeelandroute. Met als doel toekomstige dokters naar Zeeland te halen in strijd tegen het tekort. Maar wat hield het ook alweer in, die Zeelandroute? De keuze om 3 jaar opgeleid te worden in Zeeland. Dus en je 2 jaar bij de huisartsopleider door te brengen. En in de organisaties waar je verder opgeleid moest worden. Dus dat je echt 3 jaar in Zeeland zou verblijven. En daar ook de bedoeling was dat je daar naartoe zou verhuizen. Het resultaat is dat er nu in totaal 6 huisartsen zijn afgestudeerd in Zeeland. En ze zijn allemaal gebleven, zoals Michael Martijn. En er zijn nog 22 huisartsen bezig aan hun opleiding. En de verwachting is nog dat zeker 3/4 van hen ook in Zeeland blijft. Daan Goedegeburen is nog maar net begonnen als dokter in Middelburg. Zeeland was voor hem een bewuste keuze. Oké, neem plaats. En na een aantal jaar in de Randstad gewoond te hebben, waren we toch een beetje aan het kijken van ja, waar willen we uiteindelijk gaan settelen? En ook met de keuze voor waar ga je opleiding doen. Was dat een mooi moment om daar ook iets van een keuze in te maken. Toen we bezig waren met waar willen we heen, hebben we een aantal weekendjes hier in de buurt gekampeerd. En toen zagen we eigenlijk wel verliefd geworden op de omgeving en de mooie natuur. En dat maakte dat het eigenlijk van plan B een plan A hebben gemaakt. En ook op werkgebied krijg je in Zeeland volgens hem meer kansen dan in andere regio's. Ik vind ook de organisatiekant van de zorg heel leuk. En ik merk dat het ons-kent-ons-gehalte vrij hoog is. En ook daardoor krijg je direct door de huisartsconnectie al de kans om ook mee te denken met hoe organiseren we de zorg. Wat me ook aanspreekt is bijvoorbeeld dat de lijntjes hier met het ziekenhuis gewoon heel kort zijn. Dus dat spreekt me ook zeker hier aan. De Zeelandroute werd betaald met geld uit het compensatiepakket voor het mislopen van de marinierskazerne. Dat geld is nu op, maar de Zeelandroute die blijft. Toch weer een NK tegenwindfiets aanstaande zaterdag op de Oosterscheldekering. Zaterdag wordt een zuidwestenwind met windkracht 7 verwacht. Genoeg dus om het evenement te kunnen houden. Het wordt, zoals het heet, een dikke vette inhaaleditie. Omdat het NK tegenwindfietsen vorige keer op het laatste moment niet doorging. 3 mannen stonden vandaag voor de rechtbank in Middelburg vanwege hun mogelijke betrokkenheid bij een schietpartij in de Van Dishoekstraat in Vlissingen, zaterdag 31 augustus. Een vrouw raakte gewond door die schietpartij. Afgelopen maanden zijn in totaal 6 verdachten aangehouden. De 3 die vandaag voor de rechtbank verschenen moeten langer blijven vastzitten. En aangeschoven is collega Mercy Kamermans. Mercy, het was een voorbereidende zitting, maar is tijdens die zitting een beetje duidelijk geworden wat daar precies gebeurd is? Nou ja, wat je zegt, een beetje. Het lijkt te gaan om een ruzie tussen 2 groepen, waarbij over en weer is geschoten. De officier van justitie had het over Wild West taferelen.
Maar duidelijk is wel dat de vrouw die gewond raakte niet het beoogde doelwit was. Dus 6 verdachten, 3 vandaag voor de rechtbank. Hoe zit het met die andere 3? Nou, eentje is pas vorige week opgepakt. Die zou geschoten hebben vanaf een fiets, is vandaag duidelijk geworden. Die zit nog wel even vast voorlopig. 2 anderen, die hebben vastgezeten, maar zijn nu weer vrij. Maar die zijn nog wel verdachten. Nou zijn er het afgelopen jaar meerdere schietpartijen geweest in Vlissingen. Ja, behoorlijk wat. Maar of dat allemaal verband met elkaar heeft, dat is nog niet duidelijk. Mercy Kamermans, dankjewel. Opluchting bij de visafslag in Vlissingen nu de vismijn eindelijk verkocht lijkt en daarmee behouden blijft. Vorig jaar draaide de rechter een eerdere verkoop van de laatste vismijn in Zeeland nog terug. Maar na een nieuwe openbare selectieprocedure wordt de visveiling in Urk toch de nieuwe eigenaar. Bij de visafslag in Vlissingen komt nu te weinig vis binnen om zelfstandig te blijven. En als er vis is, verkopen ze het vaak op andere plekken. De visafslag Vlissingen heeft wel een impuls nodig, want zoals het nu gaat is er veel werk aan de winkel om het rendabel te krijgen. Ja, de Muidenkotters verkopen voornamelijk in Scheveningen en Vlissingen 25 verkoopt het bij Muiden. Dat zou wel veranderen moeten om dit grote gebouw en het personeel goed te laten functioneren. Urk wilde de vismijn graag overnemen. Urk is een visserijcoöperatie van vissers. En met name die vissers die hebben er heel veel belang bij. Vanavond verwacht ik hier ook wel met minstens 20, 25 schepen binnen. Die er wel binnenkomen, vis ook lossen, maar in de vrachtwagen naar Urk toesturen. En dat is de reden waarom Urk het ook graag wil hebben. Dat ze die vis eigenlijk niet meer op de vrachtwagen zetten, maar hier in de visveiling. En dan gewoon de veilingklok op Urk laten draaien. En lichtplaatsen zijn ook gewenst. En dat is natuurlijk wel een combinatie van visafslag en kaderruimte. Dat heeft wel de doorslag gegeven. En nu is er in ieder geval helderheid dat er een nieuwe koper is die ook fors aan investeren hier in dit gebouw en in de locatie hier ook. Bijvoorbeeld de subsidie is er geregeld ook voor hier de zeven van garnalen om dat op een betere manier te doen. Maar ook vis gaan sorteren met een robot. Maar ook vis gaan verkopen vanaf zee al. Dus dat als het hier binnenkomt dat het dan al een koper heeft en alleen dit als distributiecentrum gebruikt wordt om de vis elders te gaan brengen. Straks meer over de Deegventerswedstrijd. Dat is een Zeeuws-Vlaamse lekkernij. Maar eerst even dit. Want voor de bouw straks van nieuwe windmolenparken op zee gaat energiebedrijf Ørsted het anders aanpakken. Ørsted liet de Universiteit in Wageningen een proef nemen bij bestaande windparken Borssele 1 en 2 op de Noordzee. En uit die proef blijkt dat de parken een heel goede leefomgeving bieden voor sommige vissoorten en andere ecosystemen. In windpark Borssele 1 en 2 zijn in totaal zo'n 180 pijpen gebruikt die willekeurig neergelegd zijn op verschillende locaties. Ze hebben allerlei openingen en holtes omdat elke vissoort zijn eigen voorkeur heeft. Kabeljauw is bijvoorbeeld op zoek naar plekken om te schuilen tegen de omstandigheden, maar ook om energie te sparen in verband met de voortplanting. De resultaten zijn inmiddels uitgebreid geanalyseerd en bieden belangrijke inzichten. We hebben gezien dat ze dus heel sterk worden aangetrokken, maar ook heel trouw zijn aan de verschillende riffen. Dus een kabeljauw zal dagelijks bij dezelfde structuur een beetje rondzwemmen, eten, schuilen. En dat is bijzonder om te snappen, want dan weet je dus ook dat ze eigenlijk energie sparen en dat die energie hopelijk kan worden gestoken in de voortplanting. Dat het onderzoek zich heeft toegespitst op de kabeljauw was een bewuste keuze. We hebben gekozen voor de kabeljauw omdat het een soort paraplu-soort is. Dus we weten dat wat goed is voor kabeljauw soms ook goed is voor andere soorten. Dus zoals wijting, steenbok, maar ook haaien en roggen. Die zijn eigenlijk op zoek naar hetzelfde. Dus op de beelden die we hebben geschoten onder water is echt wel te zien dat er heel veel steenbolken rondom die structuren zitten bijvoorbeeld. Dus dat ook ander leven aangetrokken is door diezelfde riffen. Het is volgens Bilo niet de bedoeling dat er nu overal zogenoemde kabeljauwpijpriffen worden neergelegd in de windparken. Maar juist dat we kijken naar onze bestaande infrastructuur, wat zetten we daar sowieso neer? Dat zijn die palen, dat zijn de stenen rondom de palen om de structuren tegen erosie te beschermen. Hoe kan je dat aanpassen met de lessen die we geleerd hebben? Dus meer openingen, grotere openingen, meer variatie in de stenen die daar gestort worden. Zodat je voor heel veel verschillende soorten een leefgebied kan bieden. Voor de bouw van toekomstige windparken keert Ørsted dus terug naar de tekentafel. We gaan het ontwerp zo aanpassen dat het niet alleen doet wat het moet doen voor het windpark, maar ook een ecologische functie heeft. In die zin terug naar de tekentafel en echt je basisontwerp aanpassen op het ecosysteem waar je je park ontwikkelt. Ja,
Verslaggever Erik Holm is hier in de studio. Erik, kunnen nou ook andere bouwers van windmolenparken hiermee aan de slag? Ja, zeer zeker. Het is namelijk zo dat Ørsted, die vindt het gewoon heel belangrijk dat alle kennis openbaar wordt gemaakt en gedeeld. En alle energiebedrijven hebben namelijk hetzelfde doel. En dat is dus om die natuur in en rondom die windparken zo min mogelijk te verstoren. Ja. Laten we eerlijk zijn, het is niet alleen maar Hosanna. Er is ook schade daar, hè, door die windmolenparken. Ja, dat klopt. Onderwatergeluid, elektromagnetische velden, aantasting van het leefgebied. En daarom is er ook volgens hun een taak weggelegd voor alle betrokkenen, natuurorganisaties, overheid en alle energiebedrijven, om die natuur niet te verstoren en om de biodiversiteit op te vergroten. Erik Holm, dankjewel. Het was vandaag in Zeeland een natte dag met veel wind. Ook vanavond tijdens pakjesavond veel regen. Vannacht ook kans op zware windstoten. Pas morgenmiddag neemt de wind af en wordt het droger met soms ook wat zon. Maar dit weekend wordt het dan weer onstuimiger. En het is inmiddels een traditie bij Sinterklaas, de Deegventerscompetitie van Omroep Zeeland. Dit jaar de 3e editie en die had een bekende winnaar. Daar is die, de winnaar. Goedemiddag. Deze is voor jou. Super, wat leuk zeg. Bakkerij van de Velde uit Terneuzen won al een andere keer. En ook dit jaar bakten ze volgens de driekoppige jury de beste. 7 bakkers deden mee aan de verkiezing voor dit Zeeuws-Vlaamse streekbroodje, die rond en op Sinterklaas wordt gegeten. Het geheim van de winnaar. We hebben ze nog eventjes gestreken met ei. Daardoor gaven ze net iets meer extra glans. We proberen elk mannetje toch wel een beetje extra aandacht te geven. Ondanks dat het er heel veel zijn op het moment. Maar ja, dan is het zeker leuk als het weer gelukt is. Ze zijn er alleen nog niet over uit welke bakkersbroer de beker mee mag nemen. Ik laat het niet meer los natuurlijk. Ja. En wil je nou meer weten over die Deegventerscompetitie van Omroep Zeeland? Kijk dan even op onze site. Lees daar ook het verhaal over de Chihuahua Lisa, die ternauwernood uit een rioolput kon worden gered. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne Sinterklaasavond en graag tot morgen.